Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Vandaag komen vakbonden bijeen om een positie te bepalen over de Curaçaose deelname aan het leveren van humanitaire hulp aan Venezuela. Het feit dat Curaçao daarbij optrekt met Amerika is de vakbonden een doorn in het oog. Volgens hen gebruikt Amerika de positie van Curaçao hierbij. De Extra meldt vandaag dat de vakbonden zullen praten over solidariteit voor Venezuela, maar ook een positie zullen bepalen voor wat betreft de keuze die de huidige regering heeft gemaakt. Daarmee is volgens hen de weg geopend voor Amerika om Curaçao te gebruiken voor eventuele militaire acties. De overkoepelende organisaties van vakbonden CGTC samen met de SSK hebben de oproep gedaan voor de vergadering. Curaçaose minister-president Eugène Ruggenaat heeft gisteren gezegd dat er geen militaire acties zullen plaatsvinden vanaf Curaçao richting Venezuela. Volgens hem is Curaçao altijd een goede buurman van het Venezolaanse volk geweest en zal dat ook blijven. Hij benadrukt dat er alleen humanitaire acties vanaf het grondgebied van Curaçao zullen plaatsvinden, zoals de distributie van goederen. Daarmee ontkent hij de geruchten dat er ook militaire acties zullen gaan plaatsvinden in samenwerking met Amerika. Het arrestatieteam en rechercheurs van de immigratiedienst hebben gisteren een actie gehouden waarbij een grote groep ongedocumenteerden is aangehouden in Suffisant. De groep verbleef in de Mondi in een aantal containers achter commercieel centrum Esperanza. Bij de actie is eerst de omgeving hermetisch afgesloten. Daarna zijn 17 mannen en 5 vrouwen aangehouden. Verder zijn wapens, elektronische apparaten, telefoons en auto-onderdelen in beslag genomen. De politie onderzoekt waar de spullen vandaan komen. De ongedocumenteerden zijn vastgezet. Curaçao ontving in 2018 meer dan 430.000 toeristen die meer dan 1 nacht hier verbleven. Dat heeft de interim-directeur van het Curaçaose toerismebureau Hugo Clarenda gisteren bekendgemaakt. Het is een stijging van 8% ten opzichte van 2017. Minister Steven Martina van Economische Ontwikkeling noemt toerisme een hele belangrijke pilaar voor onze economie. Ook het aantal cruise-toeristen is enorm gestegen. De rechtercommissaris heeft bewindvoerder Rogier van den Heuvel van Insel Air gisteren tot maandag 25 februari gegeven om te kijken of Insel Air door kan blijven vliegen. Vooral van belang is of Insel een verlenging krijgt van de AOC, dat is de Air Operators Certificate. Die loopt op 15 februari om 12 uur 's nachts af. De vakbonden doen een dringend beroep op minister Zita Jezus Liito om die verlenging voor in ieder geval 2 maanden te geven, zodat het bedrijf in ieder geval nog kan proberen om een goede strategische partner te vinden. De Arubaanse strandpolitie heeft de oorlog verklaard aan de drugsverkopers in het gebied van de zogenaamde high-rise hotels. Dagelijks worden mensen nu opgepakt. Er is al lange tijd sprake van overlast en sommige toeristen klagen er ook over. Daarnaast zijn er natuurlijk toeristen die wel gebruik maken van de diensten van de verkopers. Maar volgens de politie moet het afgelopen zijn. Dagelijks worden er controles gehouden en worden er mensen gearresteerd. Valentijnsdag werd gisteren wereldwijd gevierd. In Nicaragua gebeurde dat op een bijzondere dag. 250 stellen met weinig inkomen zijn tijdens een speciale ceremonie in het huwelijk getreden. Daarnaast heeft het land bijna 1200 gevangenen vrijgelaten. Ook dat in het kader van Valentijnsdag. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.